Goedemiddag. Sietske H. werkt op een nij net mooi onder een onderzoek naar haar persoonlijkheid. Juster bepaalde het gerechtshof in Ljouwen dat de zo'n 20-jarige Nijbeetster vrouw die haar fjouwer poppen om het lippen bracht had, toch nog een keer onderzocht worden had. Ontnota had Sietske H. altijd weigeren om mee te werken onder een onderzoek. Zij heeft haar medewerking geweigerd en zij blijft haar medewerking weigeren, met name om die angst dat ze TBS krijgt opgelegd en dan niet een uitzicht heeft, niet weet hoe lang dat allemaal kan gaan duren. Als Sietske H. net mooi werkt, dan maakt de zaakkundige een rapport op basis van de dossiers die er liggen, like als videomateriaal van haar verhoren. De advocaat van Sietske H. zet haar vraagtekens hierbij. Ik heb mijn twijfels erbij of de vragen van het Hof over de kans op recidive, over haar geestesgesteldheid ten tijde van de feiten, van natuurlijk ook best lang geleden, of dat die vragen kunnen worden beantwoord door de deskundige. Volgens mij is dat heel wankel en kun je niet zomaar conclusies trekken. Dus daar heb ik mijn twijfels bij, wat daaruit gaat komen. De buurtsupers van zorginstelling Talent in Wuddum, Toppenhuizen en Jesterzee sluiten op 1 februari de dwarren. De winkels zullen net meer rendabel wezen. Voor het zien cliënten van Talent die ter werkje wordt oorplak zocht. In Wurm is de sluiting hut omkomen. Die wenners hebben zelfs een protestactie op touw gezet. Er wonen heel veel oude mensen hier en die halen hier hun boodschappen. Het is een sociaal punt. Hè. Mensen ontmoeten elkaar hier en spreken de dagelijkse nieuwtjes met elkaar uit. En het is ook een soort trefpunt eigenlijk, behalve dan dat het een winkel is. En het is het enige nog in het dorp wat er is. Talent heeft nog 1 buurtsuper in orde bekeerd en die bloot voor eerst hier. Bij een vrouw van 24 uit Ljouwen is een besmettelijke vorm van tuberculose vastgesteld. De vrouw wordt intussen voor haar TBC behandelen. De GGD Friesland is begonnen met een saneemd contactonderzoek. Daarbij worden mensen die met de vrouw omgaan uitnodigen om onderzocht te worden. Nevens de GGD is die groep redelijk lieds. TBC is een tegen besmettelijke vorm van longontsteking en wordt door wassen verspreid. Het tal GHB-verslaafden dat een meldt bij Verslavingszorg Noord-Nederland is in 4 vertienvoudigen. Heel iets meer mensen kunnen net meer zonder de partydruk. Alle weekenden worden dus aan 10 mensen bij de Friese ziekenhuizen binnengebracht die door GHB volslaan uit de tijd binnen. Er is makkelijk onder druk te komen en het is relatief goedkoop. Ook bij Verslavingszorg Noord-Nederland in Ljouwen vernemen ze een duidelijke toename. Ze maken haar vooral zorgen over de gevolgen, want er is nog net zo volle bekend over GHB. VNN doet ik mij landelijke onderzoeken daarin, zodat we daar conclusies loeken kennen na verloop van tijd. Maar we hebben al gezien dat het enorme gevolgen had op het brein van jonge mensen en het gedrag van mensen. Dit kan het goed wezen voor hier op de lange termijn. De Ljouwter burgemeester Vert Kronen en zijn collega Marga Waanders van Dongerediel binnen aan het begin van de middag verlost van de elektronische ankelbaan die ze TSD van Reclassering Nederland omkregen ha. De 2 burgemeesters hebben op verzoek van de reclassering ondervonden wat elektronisch stafverzocht krijg inhoudt. Het ging lang net altijd goed. Zo wie het burgemeester Waanders verbingen om bij de pier in Holwert en op het Ameland te komen, maar dat die ze wel. Ze is dan ik blij dat ze het bandje kwijt is. Dat viel prima. Ik had er net een soort les van haar fysiek. Nou en dan viel het hem. Maar vooral het idee dat het dat net meer in de gaten horen wist. Het had te krijgen met privacy, bewegingsvrijheid. En ook al is het een experiment, het is fijner om zonder erin. De grijfsteen van Isa IJzinga is weer zo goed als nee. De steen leidt op het begraafplak in Dronriep en wie bot vertutten is maar is heel opknapt. In dit huis waar Isa IJzinga in Sontje 44 binnen. In 1828 is hij een paar 100 meter verderop begroeven op het begraafplak van de Oude Wiete in het dorp. En zo'n doe loekt zijn graaf een soort beziekers naar het dorp. Maar de tekst op de steen wie net meer goed te lezen. En dus ging het dorp op zoek naar een restaurateur. Hendrik Heerschop uit Isbrechtem had de steen flink onder handen nam. Alles wat los zie je het hek eruit hellen, gewoon met de nagel. Nog meer eigenlijk, want dan zie je het een heleboel los. Toen heb ik rubbers maken. En met die rubbers heb ik 2 componenten kunststien erop bracht en bijwerken. Het waren nog, joen is het nog droeg, maar vannacht helpt de wien on en begint het te regnen. Monier eerst nog rein, daarna weer droeg en op een graad als njochen. En ons Safir deze kwarte juurtaast om 6 uur naar binnen de weer met het Grutte Bulletin. Nou dadelijk skeer je naar Net op Vreed met Roelof Lausma.